slecht is van de duisternis. De slechte koninkrijk, weten we, wordt geregeerd door de Satan. De tegenstander. De duivel. De slechte boze. Die koninkrijk van duisternis wordt door hem geregeerd. Als we gaan terug in de Bijbel straks. Voordat wij verder gaan. Om te begrijpen wat het woord zegt van de Satan. Ik wil jullie vandaag ergens brengen. Ik wil dat je gaat kijken. Zodat je kan gaan begrijpen. Zodat je dingen gaat zien dat je nooit gezien hebt. Laten we even naar de Satan gaan kijken. Wees nuchter. Kijk goed uit. Wees waakzaam. Van het koninkrijk van de duisternis naar het koninkrijk van het licht. We hebben gezien wat het woord zegt van de duivel. Van de Satan die regeert. Degene die regeert in het duistere koninkrijk. We moeten het zo zien, broers en zusters. In eerste instantie. Als wij God niet kennen. Allemaal. Dan zitten wij in de duisternis. Ondanks dat we niet stelen of doden, we zitten daar in die koninkrijk. Door middel van Adam en Eva hebben we dat geërfd. We zitten in die koninkrijk van duisternis. Op het moment. Door middel van geloof. Door middel van vertrouwen. Omdat wij geloven. En we hebben onze vertrouwen gelegd in de Zoon van God. Dan gaan wij in beweging. Vanuit de koninkrijk van de duisternis. En automatisch gaan we de koninkrijk van het licht in. Dit gebeurt alleen op basis van vertrouwen. We hebben ons geloof gezet in iets wat wij niet zien. Maar dat wij geloven dat dat de oplossing is. Daarom zijn wij in beweging gekomen. Dus we zijn weggegaan van de Satan. We zijn weggegaan van die tegenstander. We zijn niet daar, we gaan. Het zijn allemaal geestelijke dingen. Dus zodra we geloof hebben in de Zoon van God, zijn wij weggegaan. We zijn weggegaan. Wij behoren niet meer tot het koninkrijk van de duisternis. Maar we zijn gekomen in het licht van God. We zijn in de hemelse gewesten gekomen. Dus we zijn uit het grip van de Satan gekomen. Als we de koninkrijk van licht ingaan. Dus we zijn onschuldig. We hebben iets onschuldigs gedaan. Door nederigheid hebben wij Jezus aangenomen. We hebben iets gedaan dat wij niemand van ons. Toen wij ja zeiden tegen God. Niemand wist op dat moment hoe dat geestelijke
begrijpen van de verandering wat plaatsvond. We zaten in de duisternis. Waar we samen eens waren met de Satan. Alles ging goed. Omdat wij eens met hem waren. Dus hij had geen problemen met ons, wij behoorden hem toe. Maar voor dat moment dat wij hem achterlieten. Dat hij zag dat we weg zijn gegaan. Wij weten niet eens dat we weg zijn gegaan. Maar hij weet het wel dat we weg zijn. Hoe voelt hij zich? Aanstoot. Afgewezen. Omdat wij weg zijn gegaan van hem. En we hebben gekozen voor God. Wij hebben gekozen voor het licht. Hoe kan het? Wat denken wij dan? Denken wij dat Satan ons niet met rust laat? Nee. Hij laat ons niet met rust. Omdat wij weg zijn gegaan van hem. De tegenstander, de vijand, de duivel. Dus ze zijn alles gaan doen. Alles zijn mogelijk. Om ons terug te krijgen. In de koninkrijk van en wij onschuldig dat wij zijn. Als een kind die God aangenomen heeft. En we hebben het plaatje van God dat het goede God is. Als we dicht bij God zijn, dat we beschermd zijn. Niks gebeurt ons. Dus we hebben de beste keuze gemaakt. Maar wij moeten herinneren. De vijand. Hij is boos. De Bijbel zegt dat hij is gekomen om te stelen, te doden en te vernietigen. Hij is een slechterik. Vanaf het begin. Hij heeft de waarheid niet in zich. Dus hij zal alles gaan doen om ons terug te krijgen. Vandaag wil ik stilstaan. Aan iets waar we misschien niet altijd bij stilstaan.